Nog een beetje dichterbij. Met je gezicht ook. Nog een beetje naar voren, nog wel meer. Oké, 1, 2, ja. Mag jij gaan zitten? Het mooiste van portretten, ja, dat is gewoon echt wel mijn ding. Dat is mijn fascinatie. Nee, we gaan toch naar de woonkamer. De laatste jaren ben ik dan bezig geweest met die serie OBN. Waarbij ik eigenlijk heel graag voorbij wil gaan onder het beeld van onschuld en zoetheid. Waar Ben eigenlijk heel vaak mee associeerd worden. En waar wij eigenlijk als volwassenen ons gewoon heel erg nog graag op vasthouden willen. En in die portretten ben ik eigenlijk op ziek. Nou, aan de ene kant een bepaalde volwassen zelfbewustheid. Maar aan de andere kant ook die kwetsbaarheid heel erg bij dat Ben jet. Dus die twee aspecten wil ik heel graag zien laten. Omdat ik heb in het basisonderwijs gewerkt. En ik tijdens mijn werk in het basisonderwijs en ik tijdens het fotograferen heb ik echt gezien dat het kindbeeld van nou is heel erg onder het verroring. En Ben krijgt steeds veel meer volwassenheid in hun leven, vooral door de media. Dus die volwassen wereld en die Bennenwereld, die is heel erg van elkaar scheiden win. Komen steeds meer tot elkaar en die grenzen worden steeds vager. Hallo. Hallo. Hey Jacob. Hoe gaat ie? Hey, hoe gaat het? Alles goed? Ja, zeker. Een keertje met school, toen hadden we blaadjes gekregen dat de fotograaf was. Ja. En toen mochten we haar bellen en dan zouden ze foto's komen maken. Mag ik de gordijnen open doen, Jacob? Ik werk je maar natuurlijk lucht. En daardoor ben ik wel heel vaak echt lang stilstaan, lang stilzitten. En daardoor er ontstaat er een bepaalde concentratie die heel erg belangrijk is van je werk. Ook omdat die foto is net echt meer het kwarte moment, maar wordt echt meer een beeld. Via de ere van die benen wil ik eigenlijk de volwassenen bevragen van wat is een ben eigenlijk en hoe mogen wij in deze tijd nou een ben zien. Dus eigenlijk weer de rol wat omdraait, het ben bevragen door volwassenen. En dat vind ik wel heel mooi om daar iets van zien te laten. Wat een mooie! En hoe heten ze? Ik weet niet of ik hem Jacco ga noemen, maar... Jacco of Jacob? Jacco. Maar die van mijn zusje heet Sweetie. Sweetie? Ja. Oh, wat grappig. Omdat hij geel is. Nee, kijk. Ik zei tegen haar, noem haar Tweetie. Ja? Toen zei zij nee, Sweetie. Oh, wat goed. Dus eigenlijk heet die naam Ja. van mij. Ja, dat is wel heel erg leuk van het fotograferen. Ja, je komt gewoon bij heel veel verschillende mensen thuis. Waar je oors net zo snel bij thuis komen. En daardoor hou je ook wel heel veel contacten. Dat is wel erg gezellig. Ik heb Jelly Vlien een serie in China maken, in Yangzhou. Dat is een middelgrote stad in China. En daar heb ik ben gefotografeerd. En wat ik daar wel heel erg interessant vond, is dat het benwezen is daar heel erg beladen. Ik ben in het Chinees een briefje ben ik daar bij de meesten langsgegaan. Zeg maar, dat waren eigenlijk de lietsere huisjes achter de grote winkelstraten. Dat ik best wel aanmoedige huisjes vinden. En ben ik mooi het briefje bij iedereen aankloppen.
En op het briefje zie je dan: hallo, ik ben student uit Nederland en ik ben bezig met een fotoproject, maar ik bij jou thuis kom je band te fotograferen. Nee, het is net echt heel erg makkelijk om er van rond te komen. En op dit moment ben ik bezig met een aanvraag voor een subsidie. En om je vrije werk verder te ontwikkelen. En dat, ik ga verder met portretten. Dat is toch echt mijn fascinatie. Ik zou sowieso commerciële cursussen in ondernemen. Maar dan worden de opdrachten die gewoon echt heel erg binnen mijn manier van werken passen. Ja, heel goed, Jacob. Oké. Komt hij weer? 1, 2. Het is net mijn bedoeling om een zo mooi mogelijk foto van iemand te maken. En dat is mijn doel net. Om iemand zo mooi mogelijk erop te zetten. Ik denk wel dat veel mensen heel graag zien. Dat iemand een portret liet maken van zichzelf. Je wilt toch een ideaalbeeld van jezelf. Wil je zien van ja, dat... En daar ben ik gewoon net mee bezig. Oké. 1, 2. Komt-ie. Oké, 1, 2. Mag je die hand helemaal stil houden? Yes. 1, 2. Goed zo.